De tjerkvaarden van de tjerken van Baaiem hier net in de gaten dat het om een zeldzaam stuk antiek ging en stelden hem, met wat oude stwollen, beschikbaar voor de rommelmerk. Antiekhandelaar en tjerkenrestaurateur Rodenburg uit Kubaat kocht de bier. Net hier op rommelmarkt wist eigenlijk waar het wie. En ik dacht van nou, die wil ik keepje, want ik vind het een schande als die ergens in een tuin belandt met geraniums erin. Ik heb hem voor €50 gekocht. Een vrijwilliger van de stichting Oude Frieske Tjerken kwam in de brokante zaak van Rodenburg en zegt dadelijks hoe waardevol deze bennenbier wie. En die heeft dus skillen van, er staat een bernebaar uit de tjerken van Baaiem, daar te Cape. Weet je hem dat wel? Deze we troch de stichting Oude Frieske Tjerken overom in de tjerken van Baaiem zetten. Want wij vinden als stichting Oude Frieske Tjerken dat kerk en inventaris één cultuurhistorische eenheid is. Er binnen in Friesland in totaal 6 oude bennenbieren.